Het is 11 november geweest, dus we gaan weer vast de lovens boemelen. En dan moeten we niet te lang met treuzelen, want 13 februari is het alweer gedaan. Dus vanaf deze week in november en in januari nieuwe afleveringen van de vaste lovens boemel. En Meetje is ook erbij. Dames, 11 november en 4 in Brunsum. Is het leuk? Ja. Jij hebt het echt leuk, want je lacht. Jazeker. En jij ook? Heel leuk. Is het, de stemming is goed? Vinden jullie het niet te koud? Nee, goed aangekleed. Veel lagen aangedaan. Veel lagen. En wordt het vanavond later? Of, Ik hoop het. Ja, zeker. Ja, dat hoop ik ook. Veel plezier nog. Ja, dank je. Alaaf. Hey, voorzien nog hij zo innig doen. Filter gaat te vieren of zo. Nee, dat is mijn schoonzoon. Ah zo. Ik denk dat gaat hij op zijn knieën, maar dat is hij al voor je dochter geweest. Nee, dat heeft mijn man al 35 jaar geleden gedaan. Hey, leuk hier hè? Ja, te gek. Super. Echt. Veel plezier. Dankjewel. Jongeman, wie is het met u? Heel goed, ik ben Steven Segal uit de Melderse. Ik ben Steven Segal uit de Melderse. Oké. En wat kunt zij in Brunsum, kunt zij helemaal vastelovend vieren? Ja, ik kom hier uit de Melderse. Gans op de Achterste Raad. Vanaf het 11, Joeste Floriade op de Achterste Raad. Ja, wat kan ik meer zeggen? Ik ben gewoon Steven Segal uit de Melderse. Hey, het moeilijke, het goed, ze moeten de president maken. Ja, eigenlijk wel. Ik ben wel bezig met Rusland een president te worden. Misschien in Nederland, even kijken wie de zaken verlopen. Ik hou het u van vastelovend. Of Prins Carnaval, is dat gaat verdikt? Ja, ik denk dat ik binnen nu en 2 jaar Prins Carnaval weer. Oké, hey, dan komen we dan nog een struik. Alaaf. Ja, en als Prins weer, dan wil ik echt zijn, ja? Ja. Hand erop. Hey, de dames, die handen toch nog niet koud? Wat? Jawel. Ja, wel koud. Maar je hebt die hoed toch al behoorlijk? Warm, hè? Ja, ja. En die hoed flink over de oren. Ja, dat scheelt, hè? En met tegen ook alles goed? Jazeker. Heel hei, Allah. Heel hei. Heel hei. De organisatoren van 11e van de 11e in Brunsum, dat is Jeffrey Lutgens, uitbater van de Brekkeroorven hier. En Roy Heinens, die een geluidstechniek bedrijf had. Ja, klopt. En die doet dit nu voor de... Tweede keer. Ja. Tweede keer. En succesvol. Ja, gelukkig wel. Ja. En we hebben geluk met het weer. Dat maakt heel veel goed. Ja, Daar ben je toch heel erg afhankelijk van. Ja, dat kun je wel zeggen, chef. Want wij spraken elkaar gisteren heerlijk. Daar regende het als een varken. Ja, dat is erg jammer voor zo'n evenement. Want het is een super evenement, super georganiseerd. En ja, goed, dat is gewoon jammer. Maar toch waren daar ook genoeg mensen. Ja, nou ja, gelukkig hadden we daar een paraplu. Dat hebben jullie dan maar niet. Hebben we niet, nee. Maar wij hebben dat ook niet nodig, zoals je kunt zien. Wrijf het maar erin. Hey jongens, hartstikke leuk. En de georganiseerde carnaval speelt er eigenlijk ook op in door nou, de prins en de prinses uit te roepen. Dat is een mooie aanvulling op het evenement, toch? Dat is de uitspraak, carnaval viert ze samen. Dat moet ik samen maken. Ja. En dan moet die verbinding zoeken. Ja goed, daar zijn we mee bezig. Ja. Samen met iedereen. Ja. Met alle verenigingen en ja, alles verbinden. Hier gaat veel werk in zitten en veel vergaderen met de gemeente, vergunningen, toestanden. Ja, wij doen wel veel met de gemeente, dus daar hebben we best wel een goede weg in gevonden. Dus dat gaat best wel super, moet ik zeggen. Die samenwerking gaat super. Ja, ja. Okay. Maar er zit heel veel voorbereiding in, mag ik zeggen. Heel veel voorbereidingen, ja, dat klopt. Ja. Ja. Dan heb je gelukkig veel tijd als uitbater van de Brekkeroorven. Dus... Ik heb verder niks te doen, dus dat is... Hey, Prins Pilaat, geen programma door? Tot 9 uur hoofd in. En dan vroeg ze naar binnen voor de afterparty. Oké. En dan moesten ze om 3 uur naar boete schuiven of valt dat wel... Mij ook. Hey, heel veel succes en veel spas. En een geweldige vastelovend in de Parelstad. Alaaf!
Wissen in Broensum op de 11e van de 11e. Kunstenaars kunt door de Blauwe Chute binnenvaren. Mark Baatjo, Moelenmaker. De snack had er een hele der vastelovend naar liggen schoten. En nu mag er een tuurtje door het park staan, of wie moet ik dat begrijpen? Ja goed, wie we dat met de Blauwe Chute wel vaker doen. Het beperken we ons niet enkel tot het park staat, terwijl dat natuurlijk wel grotendeels ons hart slikt. Nee, we zijn deze morgen begonnen. Even bij elkaar komen, lekker tasje koffie in ons leven staat heerlijk. Doorgetrokken om Mozaïek. Door voor de vastelovend geopend om 11:11. We zijn net nog heel even in een beek geweest, hoe dat ze een jubileum hebben, 2 keer 1 jaar. Dat ze daar hun eigen boetezitting, hun eigen vastelovensopening hebben. En ja goed, we dat toch ongeveer terug zijn. Door ons liefstad Heerlen doen we toch helemaal wel heel graag dit Brunsum aan. Niet immer, want dit is eigenlijk ook een verrassingsbezoek dat we hier zien. Maar wat schön om hier even binnen te komen. Nou ja, het doog me als swingbuul goed om de Blue van Brunsum te huren. Och, kijk door de Blauwe Chute, ze zijn vroeg met u. Nou ja, vier zijn ook vroeg met Brunsum. Het is met 4 onze tocht, en dan is het altijd een van de laatste plaatjes. Met voor 4 dagen onderweg geweest zijn, om dat toch zeg maar we langzaam ruikt voor ons eigen leefstad Heerlen. En Brunsum is dan een der laatste denk ik de plek waar dat we komen. En we heel warm het vragen, nou ja, dat wisten we en dus komen we heel graag hier als verrassing voorbij. De Lu willen nog zien, de buurt op. Hallo. Gaan we doen, hallo. Hey, alle van Brunsum? Jazeker. Heerlijk. Ja. Brunsum, ja. En er zit hetzelfde aangedoen, dus er zit een vastelovensgroep. Jazeker. En wie nemen we ons? De dorstige bloemkes. De dorstige bloemkes. Ja. Dus de lippen moeten nat blijven. Jazeker. Oké. En bevelde jij zo? Maar zeker. Ja. Stimmung is Ja. Jij doet heel lang. Ja, zeker. Ja. En de bonnen zijn voorradig. Absoluut. Ja. En dus een avond nog naar de afterparty. Ja. Tuurlijk. Alle plannen. Dus ik ga niet vragen wie laat dat voor hem zijn. Gaan we niet Nee. doen. Nee. Geen onderwerp. Veel plezier. Dank je. Fris uit de verpakking. Stadsprins Gerard Wierde, prinses Nancy. Nancy proficiat. Wat een eer, Brunsums meidje. Jazeker, dankjewel. En de mens neven dich is ook een Brunsumse jong. Dat is zeker een procedure. Is dat de Gerard Wierde? Dat is hem. Wat verdomme Gerard, proficiat man. Kingerdrum. Ik heb de vraag niet verstaan. Ja, die maken zoveel schandaal, hè. En de Kingerdrum. Ja, maar daar kom ik pas achter toen ze bij ons aan de deur stonden. Maar de best van Hoezoet en de Brikkenbekker. Ja, helemaal. En carnavalist. Hey, wat leuk om de prins en de prinses op dat plein uit te roepen. Want het is echt volle bak en het is vastelovend, hè? Ja, en dat was ook voor de eerste keer, hè. Ja. Dat is voor de eerste keer dat we dit mogen metmaken. Ja, maar volgens mij houden ze dit erin, denk ze niet? Ik hoop het, want dat is heel leuk. Ja. Hey, heel veel succes en veel wijsheid in de zware taak wat er op genomen had. Hè. En vooral veel plezier. Allah Brunsum. Dankjewel.